Het had heel wat fouten in de ierde hoorn voordat het Safia wie. Maar VV Dokkum en KV Oostergo kennen nou lang omlet hun plan voor een nieuwe kantine presenteren. De plannen zijn nou eindelijk zo concreet dat we door kunnen gaan met de ontwikkelingen en het bouwen van het verplaatsen eigenlijk van onze kantine. Tegen onze trots van Noord-Nederland, ons tribunegebouw, op de nieuwe plek waar dan eigenlijk de kantine tegenaan wordt gebouwd. En inmiddels zijn we zover dat de tekening 2 weken geleden goedgekeurd is door Huis en Hiem. Daar ben we heel erg blij met. Samen met onze architect Rudolf Smits van bureau Smits is het lukt om een hele mooie gebouw eigenlijk te plannen. Samen met de kaatsvereniging. Waardoor eigenlijk dit hele gebied doorontwikkeld wordt tot niet alleen maar een kantine en een tribunegebouw, maar eigenlijk een heel clubgebouw voor VV Dokkum en kaatsvereniging Oostergo. Wat hier staat te gebeuren is dat de trimmer binnenkort sloopt wordt. We staan hier ook voor onze bestaande kantine. En die blijft staan totdat de nieuwe kantine gebouwd is en klaar is en opleverd wordt bij het bestaande tribunegebouw. Vorig jaar binnen de klaarkamers al helemaal renoveren door een groep vrijwilligers. Als eerste stap naar het nieuwe clubgebouw. Dit is ons bestaande trainingsveld. En zoals je kunt zien is het in deze tijden behoorlijk nat. En kan er eigenlijk heel slecht op getraind worden. Het is ook al een jarenlange wens om daar wat aan te doen. En eigenlijk kunnen we dat nou ook in één keer met de herontwikkeling in het Hardraafspark metnemen. Want hier komt een nieuw kunstgrasveld op. Dus dat betekent dat we altijd kunnen trainen, altijd kunnen voetballen. En daarmee ontwikkelt dit gebied zich ook helemaal door. En nou ja, doordat hier dan het nieuwe B-veld komt, kunstgras, hebben we hiermee ook een hele mooie aansluiting vanuit de kantine. Van deze kant, de grote raampartij komt er dan, zodat je ook uitzicht hebben op het nieuwe kunstgrasveld. Het oude keersveld van KV Oostergo en het oude B-veld van VV Dokkum zullen verdwijnen. Maar keersvereniging Oostergo kan aan gebruik maken van het haardveld van de voetbalvereniging. Voor de keersvereniging kan het net beter, dat zeker. Wij krijgen alles naai en dat is fantastisch. Ook omdat wij een enorme grote onwas on jeugdleden daar om de 2 jaar hebben. En die hebben wij straks wat meer te bieden dan de ruimtes die we hier nu hebben. En wij hebben onze ideeën en ons plan hebben wij ook inbrengen kunnen en daar is er rekening mee houden. Bij de tekeningen. We kunnen gebruik maken van de douches en de kleedkamers van VV Dokkum. Omdat natuurlijk de trimmer is komen te vervallen, werd wij oors wel gebruik van maken kunnen.